Waarop mensen, ik ben Sontje. Ik ben Dio. Samen zijn we gebroeders Wolf. Je kijkt vandaag naar de 13e aflevering. Een aflevering met Stanley Clementina. Mr. Kommerhein. Veel kijkplezier. Malone Simpson. Yes. Stanley, Yes, man. thanks dat je wilt instappen bij Thanks ons. for having me, man. Hey man. Yes. Thanks man. Thanks, man. Love. Dope initiatief, man. Echt gaaf. Nou, dank je. Kijk. Ja, laten we bij jou ook alvast gewoon bij het begin beginnen. Stanley Clementina. Wat voor persoon is dat? Stanley Clementina. Nou ja, geboren getogen. Nederlands natuurlijk Curaçao. Ja. Mucha de Buena Vista, zoals ze dat zeggen. Ja. Ik ben een artiest. Ik ben een multi-instrumentalist. Zanger. Ja. Docent. Maker. Ja, een beetje van alles nog wat. Een beetje een mannetje van alles. Zo'n beetje. Oké. Ik adem muziek, ik leef muziek. Dat is wat Oké, ik doe. ja. Ja. Is goed. En je karakter? Hoe kan je jezelf dan op dat gebied omschrijven? Mijn karakter, nou ja, weet je, ik denk dat de mensen die mij kennen, die zullen zeggen Stanley is een lieve guy. Maar als hij iets gedaan wil hebben, dan is dat wel, de doelstelling niet, wordt er wel behaald, zeg maar. Ja, ja. En ik ben daar wel heel streng in. Maar het is alleen maar allemaal ten goede van het resultaat en ook ten goede van de personen. Dus ik ben I'm sweet, maar toch ergens een strenge guy. Ja. Maar ik ben wel participatief ingelegd, dus ik ben niet autoritair. Oké. Zit je met de Antilliaanse eigenschappen eigenlijk? Of ben je al een beetje geïntegreerd? Nou, ik ben denk ik behoorlijk geïntegreerd. Ja. Kijk, toen ik naar Nederland kwam, toen was ik een jaar of 11. Ik werd dan bijna 12. Ja. En nou ja, goed, ik ben nu 45, weet je wel. En ik woon al een tijdje in Nederland. Ik ken de wegen, ik ken de manieren. Ja. Maar in mijn hart en die blijf ik altijd een trotse Judy Curaçao. Oké. Maar ik weet me wel aan te passen. Daar gaan we het zo over hebben. Ja, je was 11 ongeveer toen je naar Nederland kwam. Ja. Hoe voelde je op het moment dat je naar Nederland toe kwam? Nou ja, weet je, het was... Laat me eerst zo vragen, wat was de reden dat je naar Nederland toe kwam? De reden? Nou, dat was eigenlijk best wel heftig, dat weten heel veel mensen niet. Ik had zeg maar... Wij zijn de eerste, yes. Jullie zijn de eerste, absoluut. Jullie de eerste zijn die ook die vraag stellen. Oké. Ja, en ik heb heel veel interviews gehad, maar... Het is een hele makkelijke, eigenlijk normale vraag. Eigenlijk wel, maar de meesten skippen hem. Maar ja, wat het is, ik was... nou, ik woonde op Curaçao. Ja. En ik ging naar de kerk, weet je wel. Het was te gek en leuk. Maar op een gegeven moment, maar ik ben opgevoed door mijn oma. Zoals velen van ons in die tijd natuurlijk. Ja. Je weet hoe dat ging. Moeders gingen werken, moeders woonden nog thuis, gingen werken. Ja. Oma zorgde voor de kleinkinderen. Ja. En ook in mijn geval zo. En op een gegeven moment is mijn moeder gaan trouwen, uit huis gegaan. En mijn oma zei van ja, jij neemt hem niet mee. Want hij hoort bij mijn hart. En mijn moeder durfde mij niet mee te nemen. Maar goed, ik werd wel heel goed verwend hoor, mijn moeder dat wel. Maar op een gegeven moment toen ging een tante van mij die ging trouwen. En die was ook echt heel close met mij. Die had net zoiets van, ja, mag hij weekenden komen? Nou ja, goed, mijn oma had zoiets, is goed, alleen weekenden. Ja. Nou, weekenden naartoe gegaan. In aanraking gekomen met de adventgemeenschap. Op een gegeven moment werden weekenden, werden dagen. En dan bleef ik steeds langer. Nou, dat was allemaal prima. Maar op een gegeven moment, helaas, raakte ik, laat ik zo zeggen, iemand ging mij abusen. Maar dan zeg maar fysiek, zeg maar. Niks anders. Maar dat was al zwaar genoeg. En dat was toen, zeg maar, in de tijd
de man van mijn tante, zeg maar, weet je wel. Ja. Hij was gewoon een beetje para geworden. Later leerde ik dat eigenlijk gewoon kwam door drugsgebruik. Oké. Maar ik sprak later. Ik ben heel erg vergevensgezind, weet je wel. Ja. Destijds had ik zoiets van nee, als ik ouder ben, ik ga die man echt gaan klappen, weet je. Nu ben ik groot genoeg, nu kan ik hem klappen, weet je. Ja. Maar toen zag ik die man, weet je wel. En wat ook hielp, was dat hem hielp. Want zijn zoon, mijn neefje, helaas overleden, erg jonge leeftijd overleden. Maar dat was mijn lievelingsneefje. Mijn broertje, mijn broertje en mijn zoontje tegelijk. Ja. Ik zorgde heel veel voor hem. En goed, de man was zijn vader, weet je. Dus op een gegeven moment, toen hij ziek werd, toen raakte ik aan de praat voor het eerst met die man. Ik met hem praten en die man wist gewoon niet eens meer dat hij mij mishandelde, maar echt zwaar mishandelde. Maar goed, om een long story short te maken, op een gegeven moment, mijn moeder kwam erachter. Maar ja, ze wist het niet. Ik zag mijn moeder regelmatig, maar ik durfde niet te praten. Ja. En ik dacht, als ze praten, weet je, want dan kom ik thuis en dan krijg ik klappen. Weet je. Maar ze kwam erachter. Nou ja, goed, de moeder heeft die man heel lang achterna gezeten en zo. Je weet toch, ghetto. Maar op een gegeven moment zei mijn oma was destijds verhuisd naar Nederland. Ja. En ze wilde me niet achterlaten, maar mijn tante zei, blijf, weet je wel. Ja. Nou, toen had ze zoiets van, nee, ik wil hem bij mij hebben. Dus zodoende ben ik naar Nederland gekomen, man. Oké. Ja, toen had mijn moeder zoiets van, weet je, laat me sturen naar zijn oma. En toen kwam ik hier. En het was voor mij, het voelde als thuis omdat mijn oma natuurlijk hier was. Alleen de kou was minder. Ja. moest ik even aan wennen. En ook de manier waarop de leerlingen hier waren. Ik kwam in Hoogvliet terecht. Destijds was het best wel heftig en wennen en zo. Ja. Ik heb gehoord dat het eigenlijk een klein Curaçao is. Ja, dat was toen wel zo. Ik heb het idee dat dat een beetje aan het veranderen is nu. Maar in mijn tijd was het echt zo. Toen was het echt, waren een paar heavy cats daar, man. Ja. Je moest wel echt wel weten te vechten en zo, toen dat tijd. Anders zou je niet overleven. Zou je niet redden daar? Nee. Maar goed, aan de andere kant, die jongens vonden me wel aardig en zo. Ja. Weet je wel, dus gelukkig hoefde ik niet echt heel veel te vechten, maar wel af en toe. Maar op zich niet heel veel, gewoon, weet je wel, gewoon jongens onder elkaar af en toe een beetje. Je had het net al een beetje over je jeugd. Wat voor jongen was je toen, in die tijd, in je jeugdtijd? Heel zachtaardig, man. Ik was eigenlijk altijd, ik voelde me natuurlijk ook destijds niet zo super zeker of zo, weet je wel, na alles wat gebeurd was. Ja. Dus ik was een hele relaxte, rustige jongen. Ik wist wel mijn mannetjes staan als het echt moest, dat wel, weet je wel. Maar ik was altijd wel heel relaxed, heel ontspannen. Mijn oma heeft me goed opgevoed, mijn moeder ook. Was je een aanwezige jongen? Nee, als je op een kinderfeestje kwam, iedereen wist, deze gaat los. Dat wel, maar dan meer vanuit, ik was een entertainer. Ja, oké. Ik ging dansen, ik ging zingen, weet je wel, dat wel. En grapjes vertellen. Ja. Dat wel. Ja. Hoe was je opvoeding dan? Ja, ik heb wel een te gekke opvoeding gehad, man. Ik heb heel veel liefde gehad vanuit mijn oma, mijn moeder, mijn ooms, mijn tantes, weet je wel. Ja, het was gek. Ik ben niks eigenlijk tekort gekomen, niks. Dus als je nu terug zou kijken, dan denk ik, ik ben goed opgevoed. Ik zou ook mijn kinderen zo opvoeden. Absoluut, man. Dat probeer ik ook. En alle dingen die misschien minder zijn geweest in mijn leven, zoals eigenlijk dat gedeelte wat ik net vertelde. Het heeft mij alleen maar een betere man gemaakt. In die zin dat ik zou nooit mijn kinderen aanraken of slaan of wat ook. Alles kun je oplossen met woorden, man. Ja. En tot nog toe gaat het perfect. En mijn kinderen zijn nu wat ouder. En waardenormen voor hun zijn echt te gek. Ja. Maar is dat echt zo? Je hebt kinderen dus nu aangeraakt? Nee. Want wij Antillianen weten van, een klap is nodig af en toe. Ja, ik heb ze gehad, maar ik heb ze nooit hoeven uitdelen, man, gelukkig. En je ziet er positieve resultaten. Alleen maar. Ja? En het aparte is dat op het moment dat ik, eigenlijk heb ik bijna nooit boos over worden, maar het moment dat mijn kinderen denken van, oh, misschien wordt hij boos, dan beginnen ze al
beetje zo liptrillend, weet je wel. Ja. Dat ik denk van, maar ik heb nog niks gedaan of gezegd, weet je wel. Dus op de een of andere manier komt het wel over. Ja. En ze hebben echt super veel respect voor me. Weet je, mijn zoontje, mijn dochter is nu 16, bijna 17. Weet je, alleen maar respect. Ik heb nog nooit iets raars over Mooi om meegemaakt. te horen, dus. Ja. Mooi om te horen, man. Dus nooit gedacht van, hé, papa gaat toch niet slaan, dus kunnen Nee. Nou, voor hun was het al erg genoeg dat het boos was. Want Ja. mijn kinderen kijken echt enorm tegen me op. Dat is echt heel mooi om te zien. En ja, op de een of andere manier teleurstelling is al voor hun. Mijn teleurstelling valt heel zwaar op mijn bord. En dus ja, dus, wat dat betreft heb ik nooit een hand op moeten tillen of wat dan ook. En weet je kunt altijd zeggen van, weet je wat, als je zo doet, dan mag je niet meer op de PlayStation of zo. Dan is het toch genoeg straf, joh. tegenwoordig, ja. Ja, toch? Einde van de wereld voor hun. Ja, dat is het. Wil je eigenlijk vragen Curaçao, wat betekent dat voor jou? Curaçao is maar alles, man. Curaçao is roots. Curaçao is familie. Curaçao is de beginning toch ook wel, weet je wel. Kijk, ik heb heel veel aan Nederland te danken, moet ik zeker zeggen. Maar ik ben nooit mijn roots vergeten. In die zin dat ik heb toch ook wel heel veel liefde meegekregen. En ook als ik kijk naar mijn muzikale carrière. Ik doe heel veel in Nederland, weet je, heel veel gedaan met heel veel artiesten, nog steeds. Die gekend staan als de BN'ers, noem ik het maar even. Ja. Maar op Curaçao, qua mijn eigen solo carrière, die liefde is wel daar begonnen, man. En je moet je voorstellen, ik was eigenlijk toen ik naar Nederland gekomen, en ik denk, even kijken, tot aan mijn, zal ik zeggen geweest, 30ste zelfs, denk ik. Eigenlijk vanaf mijn 30ste begon ik pas regelmatig weer terug te gaan, want ik was echt jaren hier gewoon niet terug geweest. 20 jaar niet geweest. Ja, man. Oké. Zie je de verandering? Vind je dat Curaçao vooruit is gegaan? Bepaalde dingen dat je nog weet of herinnert? Ik zie wel verandering. Dat is meer vanuit het, als je kijkt naar gebouwen en zo, weet je. Ja. En dat eigenlijk, maar Curaçao heeft ook heus wel nog wat dingen te leren. Wat betreft, kijk, ownership is natuurlijk heel erg belangrijk, weet je wel. Dat is één ding. Als ik de jongeren zou moeten stimuleren, zou echt één van die dingen zou zijn. Ownership is belangrijk. Ik bedoel, we hebben lang genoeg onder Nederland gezeten. Maar ik denk dat het wel tijd wordt voor onze mensen om to go back home. Weet je wel, gewoon de Black Pride en de ownership van gewoon onze eigen dingen. Eigen winkels, eigen bedrijven, eigen goede manier van het besturen van het land. Weet je wel. Want daar valt nog wel wat te halen. Dat vind ik wel. Wat is een Curaçaoenaar eigenlijk? Hoe zou je een Curaçaoenaar beschrijven? Een autochtone, iemand die daar woont? Die daar woont? Maar ja, weet je, mijn mening is dat een Curaçaoenaar, dat ben je gewoon in hart en nier of niet, zeg maar. Ja. Dus, ik denk niet dat het per se gerelateerd is aan daar wonen, dat niet. Maar ik denk dat het iemand is die gewoon altijd klaar staat voor de ander. Dat het iemand is die gericht is op unity en niet op tearing each other apart, weet je wel. Ja. Want heel vaak zien wij eigenlijk de slechte voorbeelden van mensen die denken dat Curaçao draait om de gangsters zijn, weet je wel. Juist, Of de players zijn of wat dan ook. Er komt veel meer bij kijken, vind ik. Ik vind gewoon klaarstaan voor iemand willen helpen, iemand willen stimuleren. Niet alleen maar aan jezelf denken, zo van, weet je wel, in mijn carrière is belangrijker dan, nee, helemaal niet. Ik denk, als je bijvoorbeeld kijkt naar de Chinezen, als je kijkt naar de Hindoestanen, weet je wel, die mensen werken samen, weet je wel. Als die ene een restaurant heeft, dan binnen de kortste keren komt er een ander, ook een restaurant, die geholpen is door die familieleden. Ja. En dat missen wij mensen, heel vaak mensen van de Afro-afkomst, maar zo zie ik mezelf. Ik zie ook gewoon Curaçao ook als Afro-afkomst, weet je wel. En dat heeft ook natuurlijk te maken met ons verleden. Al vanuit de slavernij en alles. Dat we gewend zijn misschien vanuit toen elkaar niet te gunnen. Elkaar, weet je wel? Dat komt ergens vandaan. Maar ik heb wel zoiets van, we leven in het nu. Dus ik hoop echt dat de nieuwe generatie die samenhorigheid en de unity gewoon echt kan restaureren. Weet je?
je noemt ook iets heel belangrijk, of tenminste wat ik belangrijk vind, dat is de Afro-afkomst. Ja. Want als ik naar je muziek luister, dan hoor ik dat terug. Ja, zeker. Als ik naar je kledingstijl kijk, zie ik dat terug. Ben je iemand die echt verdiept daarin? Ja, zeker, absoluut. Ik ben, net als hoe ik trots ben, zeg maar, op Judy Persoon te zijn, ben ik ook trots op mijn African, gewoon mijn afkomst, zeg maar. Ja. Ik verdiep me erin omdat ik gewoon zie dat de wortel verder reikt dan alleen maar Curaçao of ja, noem maar op, Suriname, Kaapverdië, weet je wel. We zijn eigenlijk allemaal één. Ja. En als we kijken, we gaan naar het hele verhaal ook. Als je ziet dat er slaven kwamen vanuit Congo, vanuit Ghana, weet je wel. En je ziet ook de features, zie je ook terug en zo. Maar ook in onze muziek. We zijn geblest met gewoon met de music, met de ability for music, sport, weet je wel. En er komt echt wat daar vandaan. Dus ik verdiep me er graag in en elke dag kom ik weer achter nieuwe dingen, weet je wel. Ik denk van, hé, goh, bepaalde plekken in Afrika spreken mensen gewoon bijna onze taal, weet je wel. Ook het feit dat Kaapverdië, als je naar Kaapverdië kijkt, ik bedoel, zij verstaan ons, wij verstaan hun, weet je wel. Heb ik ook vaak projecten mee gedaan en zo. En dan denk ik van, ja, ik denk dat onze mensen echt wel iets meer zouden moeten gaan verdiepen. Want ik heb wel iets van mensen van Curaçao gehoord van, hé, ik ben niet Afrikaan, ben je gek of zo. En dan denk ik van, dan heb je toch wel iets gemist of zo. Kijk, je kunt wel misschien Venezolaanse roots hebben of wat dan ook, weet je wel. Maar je moet ook gewoon acknowledgen, als het zo is, hè, want er zijn ook mensen die roots niet hebben. Maar je moet acknowledgen. En als je, op het moment dat je het hebt acknowledged, moet je er ook trots op zijn. Want dat is onze kracht, weet je wel. Die mensen hebben gevochten en die kracht hebben wij. Dat ben je eigenlijk. Dat zijn wij. Dat zijn wij. Ja. Je dread, man. Wanneer dacht je van, nee, ik ga dread zetten? Weet je? Om mensen af te schrikken? Een aantal jaar met dread? Nee, niet eens. Weet je wat het ding was? Ik vond het altijd mooi. En op een gegeven moment had ik zoiets van, joh, weet je, het lijkt me gewoon. Eigenlijk vanaf kleinste man dacht ik van, het zou tof zijn. Maar ik heb altijd gewoon, met de haircut. Ouders komen, je gaat naar de kapper vandaag. Weet je wel? Kanaal noemen ze het. Zet die kanaal erin. Weet je wel? Geen streepjes dingen. Maar dat was allemaal cool. Op een gegeven moment liet ik mijn haar groeien. En toen zoiets van, joh, weet je, ik laat het gewoon gaan. We gaan gewoon natural, weet je. Gewoon laten gaan. Like it's supposed to be, gewoon leven. En ik weet niet of ik het in de toekomst weer ga knippen. Ik sprak pas geleden met een van bandleden. Misschien wel, het zei, je mag nooit je haar knippen. Ik wil niks meer horen. Hij zei, is goed. We zien wel, weet je wel. Want je haren beginnen ook grijs te worden, toch? Op een gegeven moment moet je misschien wat eraf. Met overloop ook, hoor. Snap je? Ja, dus dat eigenlijk. Ik heb het nu al een paar jaar. En het is heel mooi om te zien, want ik merk ook, iemand zei tegen mij ooit van, hey, als het goed met jou gaat, dan ga je het ook merken aan je dreads. Toen dacht ik, maar die praat onzin, man. Maar dat is echt waar, want ik heb een periode gehad dat dingen misschien iets minder gingen in de muziek en zo, weet je wel. En ook wat stress dingetjes. En mijn haar groeide niet. En op een gegeven moment ging het goed. En boem, mijn haar ging groeien. En ik dacht van, oké, misschien hebben ze wel gelijk. Dus aan de lengte kan je zien of het goed gaat of niet. En ook, niet eens per se lengte, maar ook gewoon de shape. Ja. Dus dat. Oké. En toen in Nederland. Je gaf net al aan, je bent Nederland dankbaar. Jazeker. Waarom? Ik ben Nederland dankbaar voor kansen. Ik heb op een gegeven moment, ik kwam hier in Nederland. Nou, ik heb natuurlijk de church roots. Ik ben ook eigenlijk vanuit de kerk opgevoed met de muziek en alles erop en eraan. Trouwens, toen ik een jaar of 9 was op Curaçao, moet ik even ook melden, heb ik mijn eerste plaat opgenomen. En vroeger had je zeg maar 45 toerenplaten, zeg maar. Dat waren die kleine, dat waren onze cd's van toen, zeg maar, weet je wel, die singles. En dat had ik toen op een gegeven moment opgenomen. Dus van daaruit kwam ik weer in Nederland en alle kerken kenden mijn nummer en zo. Dat was tof. Toen had ik op een gegeven moment een vriend van mij, zo begon het, vanuit de kerk. Die hoorde mij zingen, die hoorde mij gitaar spelen. Overigens was ik al sinds ik een jaar of 12 was, had ik al mijn eigen gospelkoor en zo, die ik aan het leiden was.
En hij zei van, joh, waarom doe je niet meer met die muziek? En ik zei tegen hem van, ja, wat bedoel je? Ja, nee, maar gewoon, je hebt ook bands die heel vaak mensen nodig hebben. En destijds maakte ik alleen maar gospelmuziek, maar ik had ook een voorliefde voor een beetje de oude soul, weet je wel. Ja. Zeg die Motown dingen en zo. Otis Redding, weet je wel. En toen zei ik van, oké, wat had je in gedachten dan? Zei ik, nou, misschien kun je gewoon alvast beginnen in wat Antilliaanse bandjes. Toen dacht ik van, ik had er niet echt heel veel zin in. Ja. Maar op een gegeven moment kwam mijn oom, en dat is eigenlijk mijn oom Sherman. En die heeft eigenlijk echt het talent in mij naar voren gebracht en geëtaleerd. Die zei, weet je wat? Ik ga mijn band beginnen, een Antilliaanse band. Hij zegt, hier heb je een basgitaar. Ja. Ga het leren spelen, want over 2-3 weken beginnen we die band. Sherman, de naam zegt me wel wat. Ja, Sherman, Rudolfina. Ja. En op een gegeven moment, je moet je voorstellen, ik speelde alleen maar gitaar natuurlijk. Ja. En ik moest ineens basgitaar gaan leren spelen. Ja. En ik ging luisteren naar Explosivos. En dan had je zeg maar Uti Gregor, dit is nu helaas overleden. Ja. God rest his soul. En op een gegeven moment, ik wilde hem spelen. Ging ik zo die bas spelen zo. Gewoon met de duim ging ik bas spelen. Met de duim. Maar ik speelde alles wat Uti deed, speelde ik na. En zo heb ik eigenlijk basgitaar leren spelen. Eigenlijk getoerd in Nederland hier met mijn oom. Dus daarom ben ik ook in Nederland ook dankbaar. Overal gewoon geweest in alle venues. Maar ik was heel jong, hè. Ik was oud, ik denk een jaar of 14. Dus stiekem optreden in die nightclubs. Ja. Goeie leven gehad? Nee, dat was leuk. Hoe oud was je? Toen je voor je eerste biertje? Wat zei je? Je eerste biertje? Nee, mijn oom was streng hoor. Mijn oom was streng. Ik heb mijn eerste biertje was echt pas toen ik 18 was. Ja. Nee, maar dus op een gegeven moment toen gespeeld, dit en dat. En toen kwam ik via dat kwam ik weer in de R&B scene mee. Want mensen zagen mij zingen en spelen. Ja. En dan zeiden van, hey, je hebt een goede stem man. Laten we een groep beginnen dan. Dus toen een van de eerste Close Harmony boybands begonnen, weet je wel. Ja. Op een gegeven moment zag ik een groep Black Flavor heette het. Dat was met jonge Mitch Kroon. Dat is nu bekend als MC Crown. Ja. En nog een paar jongens gingen we echt toeren vanuit Nederland. Eerst in Nederland natuurlijk, dus echt Escape en al die grote venues toen. Wij waren daar, Black Flavor, en je had ook Keisha. Waren een beetje de bekende R&B groups en de Yanti. Nou, gingen we over optreden. Op een gegeven moment gingen we ook weer naar Amerika toe. Ook getoerd daar zo. Voorprogramma's gedaan. Destijds had je 112 was bekend. R. Kelly hebben we ook nog een voorprogramma gedaan. Black Girl, Wink Marshall, heel veel groepen. Dus ja, ik ben Nederland dankbaar, want ik denk dat als ik op Curaçao had gewoond, dan had ik al die connecties niet gemaakt, weet je wel. Ja. En vanuit Nederland wel, dus wat dat betreft ben ik wel dankbaar. En daarnaast ook natuurlijk om studie, weet je wel. Ik heb natuurlijk gewoon ook mijn studie hier gevolgd. Ik ben eerst begonnen met middelbare, destijds heette het de MMO, middelbare middenstandonderwijs. Tegenwoordig is het de detailhandel, noem het gewoon. Ja. Nou, die afgemaakt en op een gegeven moment ging ik wel weer eerst werken in de plaatszaak. Free Record Shop bestond toen. Free Record Shop, ja. Dat is jaren geleden. Ja, dat is jaren geleden. Ja. En op een gegeven moment toen, ik had altijd die ambitie van, joh, weet je, ik wil gewoon in de muziek wat doen. En toen uiteindelijk naar het conservatorium gegaan. Ik durfde eerst niet. Maar uiteindelijk gegaan, afgerond. Ja. Auditie moeten doen? Ja, dat was. Eline vertelde ook dat ze daar naartoe ging. Ja, klopt, ja. Die is ook mijn zuster. Wat voor liedje moet jij doen dan? Weet je dat nog? Ja, ik weet het heel goed. En je moet je voorstellen, dat is ook best wel een interessant verhaal. Want ik durfde niet naar het conservatorium te gaan. Ik durfde gewoon niet, want ik zag geen black people in mijn tijd, weet je wel. Dus ik kwam daar, het was gewoon wit. En ik had zoiets van, dit is gewoon een opleiding voor witte mensen. Totdat mijn neef, Leo Davelaar, die zei tegen mij van, ja prima, waarom ga je niet gewoon proberen? Ik had zoiets van, ik durf niet. Toen zei hij van, er is één docent daar. En hij is van Curaçao.
Dat was Erik Kalmis. En toen ben ik met Erik gaan praten. En Erik die zei van, ik ga proberen, bla bla. Hij was heel rustig en zo. Maar het feit dat er één van ons daar was, gaf mij de kracht. Dus, dat was een motivatie voor jou. Dat was een motivatie. Daarom geloof ik heilig in role models. En daarom probeer ik altijd ook één te zijn, weet je, voor anderen. Vooral mensen vanuit de diaspora. Ja. Om echt gewoon te laten zien van als ik het kan, dan kun jij het ook. Ja. Dat is altijd mijn motto geweest. Maar goed, ik zal straks wat dingen vertellen. Daar komen we straks op. Maar dus op een gegeven moment, ik kwam dus daar en ik weet nog heel goed, ik kon geen noot lezen. Maar een vriend van mij heeft mij gewoon binnen 2 maanden de basis geleerd. En ik ben toen aangenomen voor 2 hoofdvakken, voor zang, pop en voor basgitaar wereldmuziek. Dus ik heb ook 2 diploma's. Oké, ja. En ik weet nog, voor basgitaar, de nummers die ik had, ik heb iets van Michel Camilo. Echt, ik weet nog heel goed, want toen ik klaar was zeiden ze, ja, maar dit is een derdejaars minimaal nummer. Waarom heb je het gekozen? Ja, ik vond het gewoon mooi, weet je. Maar goed, dat was een van de nummers, dat was, hoe heet het nummer ook alweer? Volgens mij was het Girl Ipanema, maar dan in de versie van Michel Camilo. En nog 2 songs. Ook een eigen nummer had ik gedaan. En voor de afdeling zang deed ik El Giro, weet ik ook nog wel. Anyone wanna go waltzing in the garden? Was dat heel te gek? Net zeggen, laat wat horen. Die heb ik gedaan. En ik denk nog iets van Stevie Wonder. Ja, Ribbon in the Sky van Stevie. Ja, die deed ik. Oh, so long, for this night I pray. Ken je dat? There's a ribbon in the sky. Dat heb ik gedaan toen. Nou, direct aangenomen. En stem pakt wel gelijk. Thanks. En dat was echt een gek. Ik het interview eigenlijk gewoon zo. Ja, echt hè. Dus dat was tof. Het was echt een, kijk, ik ben dankbaar, weet je wel. Nee, maar je zei net, op je 9e had je al je eerste plaat. Ja. Dat was gospel, neem ik aan. Ja. Zelf geschreven. Ja. Maar wanneer kwam je erachter dat je muzikaal bent? Of tenminste dat je kon zingen? Nou, mijn ouders eigenlijk, vooral mijn moeder, die zag dat ik muzikaal was. Ja. Toen ik 4 was al. En die kocht toen een drumstel van mij, maar een echte drumstel, maar een minimaat. Ja. En ik was altijd aan het spelen. Dus zij wist het wel. Alleen toen destijds, je weet hoe mensen dachten over muziek. Muziek heeft geen toekomst. Ja. Weet je wel. Dus de stimulans was er niet echt. Weet je wel. Die stimulans kwam pas toen ik in de kerk kwam. Toen zagen mensen van, wacht even, deze jongen. En één ding moet ik wel meegeven. Die ene aangetrouwde oom waar ik over vertelde. Ja. Eén ding ben ik hem wel dankbaar voor. En dat is dat op een gegeven moment hij had een gitaar in de woonkamer. En hij speelde gitaar en ik mocht die gitaar niet aanraken. Toch gaan doen, snaar gesprongen. Dus ik dacht oké, nu naast die klappen ga ik nog meer klappen krijgen, weet je wel. Ja. Additional. Maar tot mijn verbazing, hij was wel boos. Hij zei, wie is het aan? Jij? Wie wil je spelen? Je gaat nu spelen. En toen gaf hij me 2 akkoorden. En elke dag oefenen. Dus ik ging oefenen. En dan gaat het best snel door. Ja. En de rest van de akkoorden heb ik zelf gewoon uitgevonden. Gewoon zelf, door gewoon dingen te proberen. En zo leerde ik gitaar spelen. En tot de dag van vandaag speel ik gewoon gitaar. Sta ik bekend ook als gewoon Stanley de zanger en gitarist. Weet je wel. Dat is te gek. Dus dan moet toch wel, alles gebeurt met de reden. En ik probeer altijd een beetje van negatieve dingen toch iets positiefs te maken. Ja. Kan je ons meer vertellen wat je nu allemaal doet? Want je bent nu al bezig met verschillende dingen eigenlijk. Ja. Nou, momenteel ben ik, doe nog steeds heel veel eigenlijk hoor. Mijn eigen carrière natuurlijk. Ik ben, laat ik eerst beginnen met de andere dingen die ik doe. Ik werk samen met Shirma Rouse. En dat is sinds kort of AI. Zeg je het goed? Oh nee. Wat? Gaan we. Ja? Ik zit met de andere naam in. Ja, nee, met de producer in mijn hoofd. Ik doe zoveel dingen nu. Sowieso Shirma Rouse is een goede sister voor mij. Daar werk ik al jaren mee. Ik ben ook zangleraar van Frenna en First Man. Daar werk ik mee samen. Ook bandleider van First Man. Ja. Ik heb ook wat dingen gedaan voor Ronnie Flex.
Dat zijn Dino heb je ook samengewerkt volgens mij? Ja, ik ben muzikaal leider van Jan Dino geweest al. Glennis Grace. Ja, Glennis ben Nelson Freitas. Nelson Freitas, ja, jullie hebben juist weggedaan. Jandino, heb jij jezelf begeleid in theater? Ja, begeleid met alles, met de zang, met de muziek. Eigenlijk de allereerste dingen die hij deed, Ja. dat deden we met z'n tweeën op toneel, zeg maar. Oké. Kijk, je moet zo zien, Jan Dino was een van de getalenteerde jongeren Ja. die toevallig rijden we langs een gebied hier, Ja. dat is bij de Schiecentrale. Want ik werkte eigenlijk voor de gemeente als projectcoördinator. Oké, ja. En wij gingen echt de wijken in om jongeren te ontdekken en hun een podium te geven. Zeg maar. En dat was bij Schiecentrale. En Schiecentrale is nu waar onder andere die Jurgen Rijman show wordt opgenomen. Zo. Ja. Maar goed, ja. ik had toen ook echt gesloten vandaar en ik organiseerde dingen. En Jan Dino was een van de jongeren, de getalenteerde jongeren van SKWR. En ik zag hem en ik vond hem echt te gek. Dus ik gaf hem kansen om bij mij op te treden als presentator. Ik zei Dino van, hey, wil je niet met mij gaan toeren? Ik heb een paar showtjes, weet je. Ja. Nou, gesproken met hem. Nou, dat, weet je wat, laten we dat doen. Nou, toen ging ik als pianist en zanger mee. Dus we waren alleen met z'n tweeën on stage. Zijn zalen waren toen nog niet uitverkocht. En dus ik heb hem echt zien groeien gewoon. Weet je wel. Op een gegeven moment had hij in zijn show natuurlijk. Een van de eerste, eigenlijk voor de Dino Show had hij Comedy at Work. Klopt, ja. En Comedy at Work had ik de gospelkoor gericht voor hem. En ook de hele intro had ik gemaakt, weet je, die je hoorde aan het begin met die priester en zo, weet je. Ja. Had ik gemaakt voor hem. Nee, Ja. maar dat zijn dingen, wat je ook noemt, zijn grote dingen. Ook de namen waarmee je samen hebt gewerkt zijn grote namen. Ja. Maar dan vraag ik me af, waarom zijn zij wel bekende gezichten, maar jij niet? Dat vraag ik me ook af. Want om Ja, eerlijk te zijn, Stanley Clementine, toen ik dat hoorde, dat we jou konden uitnodigen, ik wist wie je was, maar hij wist niet precies wie je was. Dus Ja. je gezicht is nog niet wat het eigenlijk moet zijn. Ja. Kijk, wat je ding is, ik weet nog heel goed dat Dino zelf ooit tegen mij zei, hij zei, Stan, er zijn twee redenen waarom ik jou vraag. Hij zei, één, je bent echt getalenteerd, je bent een gekke muzikant en zanger. Ja. Hij zegt, maar één ding moet je aan werken, want ik weet, als ik jou om 2 uur 's nachts bel en zeg, Stan, kun je mij helpen, dan sta je klaar voor mij. Ja. Hij zegt, maar je moet uitkijken daarmee. Ik dacht, hoe bedoel je? En nu besef ik van, ik ben altijd bezig geweest met anderen helpen. Ja. Anderen pushen vanuit achter de coulissen. Ja. En mijn eigen ding niet. Mijn eigen ding nu pas eigenlijk. De laatste, laten we zeggen, de laatste 3, 4 jaar. Nee, ik moet zeggen, even kijken, wanneer was het? 2017. Ja, 2017 had volgens mij toen Kom maar heen uitgebracht op Curaçao. Ja. En dat werd toen echt een hele grote hit. Ja. En toen hadden mensen zoiets van, hé, wie is deze jongen, weet je wel? Dus ik sta ook bekend als, heel vaak zeggen ze, hé, mister, kom maar heen, weet je wel? Ja. Maar nog niet Stanley Clementine, ze hebben wel zoiets van, Stanley Clementine, die naam klinkt bekend. Ja. En dat moet wel gaan veranderen, maar tegelijkertijd, weet je, ik doe het echt uit liefde. Maar uiteindelijk, ik ga de pay the bills toe natuurlijk. Ja. En nu pas besef ik van, je moet jezelf iets meer gaan etaleren. Want je hebt heel veel gedaan. Maar wat je zegt, niet iedereen weet nog wie ik ben. Veel wel en heel veel ook niet. Ja. Dus, Nee, maar ik denk dat work in het progress. ook een beetje voordelig is, zeg maar. Want je hebt al heel veel gedaan, dus je weet eigenlijk al hoe je jezelf naar voren kan brengen. Jawel, op zich wel. En het is ook durven, hè. Het is ook heel dik durven. Want ik had heel vaak zoiets van, joh, weet je, ik kan heel veel muzikaal. Maar ik wil niet dat mensen denken dat ik een patser ben. Dus ik ging me inhouden daardoor. Ja. En nu merk ik van nee, doen we niet meer. We gaan gewoon, ik ben eenmaal goed in die dingen. Ja. Daar heb ik hard voor gewerkt. Dus, en het wordt tijd nu dat mensen weten echt wie ik ben. En dan praat ik niet over Nederland zo, maar gewoon ook international. En daarom ben ik ook naar Amerika pas geleden geweest, weet je wel. Oké. Ja, ik wilde net vragen, wat ben je nu aan het doen om dat om te keren dan, om dat te veranderen? Nou ja, ik heb sowieso zelf mijn eigen dingen uitbrengen natuurlijk, als artiest zijnde.
ervoor zorgen dat mensen, ook dat is ook een ding heel vaak wat misgaat, dat mensen ook echt de credits erbij zetten. Want heel vaak doen mensen het niet, hè. Mensen, heel vaak dan maak je iets en mensen zetten niet je naam goed zichtbaar. Weet je wel? Dus dat eis ik ook echt de laatste tijd. En daarnaast ben ik ook echt, ik moet zeggen, ik ben ook erg dankbaar dat ik nu op dit moment een fonds heb gekregen, een subsidie bedoel ik, vanuit de Fonds Podiumkunsten. Oké. Ja. En dat is een fonds die ook helpt om jezelf als artiest en als maker te positioneren, weet je wel? Je krijgt een geldbedrag waar je toch best wat mee kunt doen. Het is niet zo dat je het heel makkelijk krijgt, want je moet er echt heel veel voor doen. Maar ik had zoiets van, ik ga het gewoon doen. Heb ik gedaan en nu ben ik shows aan het geven, gewoon eigen shows, gewoon Stanley Clementina. Pas geleden had ik een show Back from the USA. Nou, dat was gewoon, zat er helemaal vol. En ik heb mijn ervaring mogen delen met iedereen. En mensen kwamen echt naar me toe van, waar heb je gezeten, weet je wel. En meer materiaal hebben we nodig. Dus ja, ik ben echt daarmee bezig. Ik ben natuurlijk ook naar Amerika geweest. Een van de opdrachten vanuit het Fonds Podiumkunsten voor mezelf was om met een paar award-winning producers te gaan zitten. Om in ieder geval te kijken hoe zij reageerden op mijn muziek. Kijk, natuurlijk doe ik heel veel afromuziek en zo. Maar daarnaast doe ik ook echt een beetje singer-songwriter music, zeg maar. En dus ik ben eigenlijk met de muziek naar Amerika gegaan. Toen heb ik Bo Mitchell ontmoet. Echt een hele relaxed guy. Ontspannen. En ik wist van die studio's, de studio waar Al Green begonnen is en zo. Ja. Ik heb ook echt achter die microfoon van Al Green gestaan en zo. Weet je, dat was echt te gek. Gewoon echt hele grote muzikanten. Maar wat ik niet wist, is dat deze man ook een van de producers was. Althans, de technici en engineer van Uptown Funk van Bruno Mars. En dat Bruno Mars dus ook daar heeft opgenomen. Ja. En toen, die man was erg bescheiden. En toen, op een gegeven moment, ik zei van, joh, maar daar heb je awards gehad. Ja. Ik zei, ja, die liggen nog in de doos en zo. Ik zei, mag ik het zien? Dan liet hij zien tegen Bruno Mars, Uptown Funk. Wauw. Nou goed, helemaal flabbergasted. Toen zei hij van, joh, speel even wat voor jouw muziek. Ik ging gitaar spelen, ik ging zingen. En die man die schrok. Hij schrok letterlijk. Hij zei van, hey, you need to come and record here. Je moet gewoon terugkomen hier zo. Ja. Dus nu heb ik waarschijnlijk over 3 maanden ga ik terug om te nemen. Dat is met hem. En ik heb gesproken met Tommy Sims. En Tommy Sims is ook een award-winning producer. En dat was in Nashville. Dus ik ben eerst naar Chicago geweest. Chicago ben ik naar Memphis geweest. En toen van Memphis naar Nashville. En in Nashville ontmoette ik met Tommy Sims. En Tommy Sims is, die heeft onder andere met de dames van Destiny's Child gewerkt. Bruce Springsteen heeft hij voorgeschreven. Eric Clapton, weet je wel. Maar het is gewoon echt een donkere man. Net als ik. Maar echt super bekend, weet je. Nou, hem gebeld en zo. Eigenlijk maandenlang een beetje bezig geweest met contact onderhouden. Want Amerikanen zijn een beetje zo van de kat uit de boom kijken eerst. Ja. Ze kwamen daar. Had niet gelijk afgesproken in zijn studio. Gewoon ergens bij een cafeetje. Om luisteren, praten. En toen had hij een goed gevoel. Zei hij, weet je wat, zullen we naar mijn studio gaan? Nou, prima, studio gegaan. En toen heb ik wat muziek laten horen van mij. En hij flipte helemaal. Hij zei, this can work in America. Do you know that? Ik zei, I don't know. En toen zei hij van, but I mean, let's record something. Maar ik kon niet blijven. Ja. Maar hij zei van, ja, je hebt echt een paar hits, weet je wel. Je moet echt terugkomen. Dus ik ga ook voor hem terug naar Nashville. Dus er staan een paar mooie dingen te gebeuren, weet je wel. Ik heb echt een epiphanie gehad, echt een openbaring daar zo. Natuurlijk, kijk, Nederland, natuurlijk waarderen ze mijn muziek ook. Maar je merkt al gauw dat als het gaat om echt wat meer internationaal, dan is Nederland toch wat chauvinistischer. Zo van, hey, als je geen Nederlandstalig zingt, dan is het toch wat moeilijker of zo, merk ik dan, hè. En terwijl in Amerika was het echt van, wow, dit is something new. Hij zei ook van, I don't even know how to call this style, zei hij. En that's good.
Nee, Weet maar je? dat is ook iets wat ik wil vragen. Want je kan Engels, je kan Nederlands. Ja. Zijn misschien wel talen wat mensen beter begrijpen dan Papiaments. Maar toch kies je voor je moedertaal. Waarom is dat zo? Ja, omdat ik erin geloof dat onze prachtige taal ook internationaal kan zijn. En dat heb ik gemerkt op het moment dat ik met Nelson Freitas bezig was. Ja. Ik heb een Nelson Freitas getoerd. We gingen naar Angola, we gingen naar Kaapverdi en zo, alles. Ja. Portugal. En ik zag hoe mensen reageerden op een taal die eigenlijk gewoon sprekend lijkt op onze taal. Omdat ik van, maar hoe kan het mogelijk zijn dat wij als Unicorn zo toffe projecten hebben, Ja. maar er is niet eens eentje die gewoon internationaal echt is doorgebroken. Ja. En toen ik in Amerika was, liet ik ook dingen vanuit mijn moedertaal horen. En die Amerikanen vonden het echt te gek. Ja. Omdat ik van, Wat joh, begrepen ze het niet? ze begrijpen het niet. Maar weet je moet je voorstellen, hè? Je had vroeger, je hebt ook Yus Nadur, weet ik wel? Ja, van vroeger. En je hebt zoveel Afrikaanse artiesten. Wij verstaan niks wat ze zeggen, maar we staan wel. Ja. Mama tetema, oh mama tetema. Ja. Iedereen zit ermee, weet je wel? Maar wat betekent het eigenlijk? Dat weet je niet. Dat weet je niet. Kijk, ik weet het niet. Maar het betekent letterlijk, mama tetema betekent letterlijk twerk vormen. Oké. Ja. Ik dacht mama's borsten. Nee, echt, hè? Even mijn kinderen straks aanspreken daar. Ja. Ja. Maar weet je wel, en toch zoiets van, ja, maar waarom niet met onze taal? Ja. Moet toch kunnen dan? Dus daardoor ben ik bezig echt een beetje ook dat te promoten. En alles wat ik doe, probeer ik gewoon mijn douchekast te promoten. Ja. Gewoon vanuit mezelf, weet je wel. Ik doe dat gewoon graag. En ook, je komt in Amerika aan, dan zeg je, yeah, I'm from the beautiful island of Curaçao. En ze kennen het niet. Ja. Terwijl als je zegt, oké. Tils. Hè? Netherlands en Tils. Ja, dat weten ze ook niet, maar op het moment dat ik zeg van Andrew Jones, Ja. zeg ik, he's from Curaçao. Oh, Caribbean, zeggen ze dan. Terwijl Aruba weten ze wel te vinden. Weet je wel? Ja. Dus er moet gewoon een verandering gaan plaatsvinden, want en die verandering begint bij onszelf. Begin bij jou, Stelly. Nou ja, bij ons gewoon. Hopelijk bij wij, zeker. We leggen alles in jouw handen. Echt hè? Nou, weet je wat het ding is? Ik merk gewoon dat doordat wij alleen maar op Curaçao blijven heel vaak. Ja. Met de ritmecombinatie, met dit, met dat. En oh ja, die gun, die niet en die gun. Weet je, dan komen we niet verder, snap je? Terwijl, als je kijk Jayon heeft het ook bereikt, weet je wel? Waarom? Want er zijn mensen die supporten hem echt. En dat praat ik niet over de mensen buiten gewoon, maar over de hele regering. De hele, weet je wel? They should acknowledge their talents. En gewoon echt die push geven. En ook trots zijn. Zo trots dat de hele wereld gewoon roepen, schreeuwend. Ja. Weet je wel, dan pas gaat de wereld zoiets hebben van, oh wacht even, dat is die van. Ik bedoel, kijk naar Andrew Jones, come on man. Come on, weet je wel, die man wilde zoveel doen voor onze prachtige eiland. Ja. Maar ja, werd toch wel een beetje tegengehouden. Ja, ja. En nu gaan er wel wat dingen gebeuren, gelukkig. Snap je? Maar het begint gewoon bij ons allen. Ja, klopt. Ja, dat vind ik. Als we zelf elkaar niet gunnen, dan... Daarom man, daarom. Die haat en nijd en zo dingen moeten gewoon stoppen. En we zijn zo'n getalenteerd volk. Ja. Dat het gewoon time for a change. En dat proberen we ook natuurlijk nu te laten zien aan de buitenwereld. Aan Ja, iedereen. zeker. Je hebt net al iets heftig uitgelegd. Heb je naast dat ook iets anders, een moment gehad dat je denkt van hé man, ik zie het niet meer zitten? Nou ja, weet je, in de muziek, kijk, de muziekwereld is gewoon, het is gewoon brutal, it's brutal man. Het is echt brutal. Je hebt heel veel te maken met vriendjespolitiek, want je komt er echt niet makkelijk tussen. Ja. Ik heb voordeel dat ik heel veel instrumenten kan spelen en alles, en ik ben ook zangleraar. I'm good at it, weet je wel. Dus mensen moeten wel bij mij komen als ze echt vooruit willen gaan, weet je. Ja. Het klinkt misschien een beetje stoer, maar, ik weet wat ik kan, weet je. Maar wat betreft muziek, je moet echt geluk hebben ook.
heel veel geluk. Dus ik heb momenten gehad dat ik dacht echt van, man, ik ben zoveel bezig, echt uit mijn hart, met alles erop en eraan. Ik heb mijn studio, ik investeer in mijn studio, ik doe alles zelf. En dan krijg je stank voor terug of zo, weet je wel. Stank en dank voor terug, weet je wel. Dus ik had wel eens zoiets van, ik ga stoppen met muziek. Dat ik echt dacht van, ik kap ermee. Nou heb ik met heel veel mensen gesproken vanuit de muziek zien. En die hebben allemaal wel eens gehad. Zo'n momentje van, hey, I'm quitting. Maar tegelijkertijd heb ik zoiets van, quitting is not an option, weet je wel. Je moet gewoon doorgaan, maar voor hetzelfde geld. Ik had wel eens zo'n picture gezien van zo'n mijngraver, weet je. En dan zie je eentje, dan is hij bijna bij de diamanten en dan stopt hij. Ja. En de andere zie je vanaf het begin zo. Weet je wel, je weet nooit wanneer je er bent. Je weet nooit wanneer je er bent, weet je. En ik weet, ik heb heel veel mensen geholpen, echt heel veel. En sommigen denken aan je, de meeste niet. Ja. Dus je mag terug. Maar dat geeft niet. Het gaat erom dat je gewoon zelf, want die mensen kunnen toch niks veel doen. Je moet gewoon zelf, blijven doorgaan en in jezelf geloven eigenlijk, basically. En gewoon, dan maakt het niet uit of je 60 bent of 80 of wat dan ook. Ja. Als God bepaalt dat het jouw moment is, dan is dat zo. En als het niet zo is, dan hoop ik in ieder geval op zijn minst iets terug te geven aan de jongeren. Ja. Dan is dat maar mijn doelstelling geweest in het leven. Toch? Oké. Ik ga die moment toch een beetje naar voren halen weer. De man van je tante. Ik had maar één vraag. Hoe voelde je je op dat moment? Want je zag hem weer terug, toen je wat volwassener was. Ja, nou ja, toen ik hem voor het allereerst terug zag, toen voelde ik me onzeker. Weet je wel? Boos. Alles tegelijk. Maar de keren daarna voelde ik een beetje medelijden voor hem. Klinkt stom. Want ja, ik bedoel. Ja, ik weet niet. Toch een beetje medelijden van, hey, kijk naar jou. I have evolved and you didn't. You know? En daarna op een gegeven moment, joh. Ik ging gewoon groeten. Prima. Hij is trots op mij. Prima. Die dingen, die andere dingen, ik vergeet ze niet. Maar ik heb hem wel vergeven. Ja. That's it, man. Wat kunnen we jongeren of zo meegeven die misschien ook in zo'n situatie zitten? Praat met mensen zo snel mogelijk. En het ligt niet aan jou. Dat is het belangrijkste. Dat je gaat beseffen van, hé, het ligt niet aan mij. Het ligt aan die persoon. Ja. En I need to tell somebody as soon as possible. Weet je wel. En meestal denk je van, maar als ik vertel, dan kom ik weer terug in dit kokonnetje. En dan ben ik echt de pineut, weet je. En dat moet niet. Je moet gewoon denken van, er is altijd iemand die klaar staat voor je. Dus als je iemand die je vertrouwt of wie dan ook, weet je. Gewoon mensen vertellen. Gewoon vertellen en dan van daaruit kun je gered worden eigenlijk. Of in ieder geval, weet je. Kun je de schade beperken. Want als je abuse door laat gaan, dan wordt abuse jouw levensstijl. En dan kom je er niet makkelijk meer uit, snap je? Ik had ook op een gegeven moment een verhaal van en ik was toen 13 of zo, 14. En er was dan een meisje die bij mij in de flat woonde. En ik heb verhalen, maar ik heb zoveel dingen meegemaakt in het leven, zoveel dingen. Anyway, dus en ik weet nog, ik kon heel goed met de opschieten, dat was een Spaans meisje. Maar zij had een vader en die vader die was heel streng. Elke keer, ze mocht niet met ons omgaan en zo. Werd ze naar binnen geroepen. Maar het meisje, ze was verliefd op een vriend van me. Een Surinaamse jongen. Maar alleen op school eigenlijk kon ze met hem praten en zo. En ik vroeg haar van, wat is er aan de hand? Hij zei, die man is raar. Ja, nee, laat het maar. En toen later bleek dus dat die man haar seksueel misbruikte. Haar eigen vader? Ja, en later kwam ze erachter dat hij niet haar eigen vader was, maar haar stiefvader. Later pas. Ja. Maar die jongen en ik hebben haar weggekregen daar zo. We hebben haar weggekregen. En dat komt omdat ze durfde iets tegen mij te zeggen. Maar ja, ik was 13 of 14 of zo. Ik ging naar die jongen toe van, hey,
don't know what to do, man, you know? Ja. En toen hebben we weggehaald. Hè. Hoe? Als ik terug mag? Nee, op een gegeven moment had die jongen, die had geregeld dat zij 's nachts weg kon sneaken. En had er geplaatst bij zo'n zo'n vuilhuis. Dus ja, you need to talk. Als zulke dingen gebeuren, durf te praten erover. Weet je wel. En kijk, in mijn geval gelukkig is het alleen maar fysiek geweest. Weet je wel. Ben je er eigenlijk nog van? Ben ik er eigenlijk nog goed afgekomen. Maar ja, als er mensen zijn die wel dingen hebben meegemaakt, talk, praat. Wees niet bang te praten. That's it. Ja, je hebt verschillende van zulke situaties in Nederland. Seksueel gebied, of zomaar geslagen. Ja, toch. Ouders ook, sommige mensen hebben het misschien niet eens in de gaten ook al ouders. Die zitten misschien in shit en die reageren af op hun kinderen. Ja, het kan ook, ja. Ik heb gelukkig dat niet meegemaakt. Maar voor de mensen die dat mee hebben gemaakt, ja, of het dan je ouders is of wie ook. Er is altijd iemand die confianza, zeg maar. Ja. Iemand gewoon die je vertrouwt. Praat gewoon, weet je. Het belangrijkste is praten. En voor de rest gewoon proberen om wel ook de goede dingen in het leven te zien. Dat ik echt van het leven te genieten. Want ja, het leven is te kort toch? Ja, klopt. Ja. Dus we moeten het beste van proberen te maken. Zo voorbij. Je had een moto. Ja. Oh, sorry, je had een moto. Zo, ik kan niet meer. Ja, zeker in het leven. Kijk, ik vind het sowieso. Role models zijn erg belangrijk. Ja. Zijn erg belangrijk. Dus ik probeer er één te zijn. Dat is 1. En ik vind dat wij allemaal moeten proberen om hetgeen waar we goed in zijn, om anderen te stimuleren. Ja. Om ook zeg maar wat te doen. En als er ook hetzelfde discipline is, gewoon te inspireren. Mensen inspireren in het leven. En sowieso, wat ik al zei, van het leven te genieten. Maar daarbij ook durven te leren. En ook aan anderen te leren. Weet je wel? Dat is eigenlijk de basis, denk ik. Want je bent een idool voor iemand daar zo. Ja. En op het moment dat je erachter komt dat je... We zijn allemaal op deze wereld om, zeg maar, met een reden. Hè? Het zij of het nou muziek is, of het nou maakt niet uit wat het ook is. Maar je hebt een reden in het leven. En dus do what you are made for. En probeer mensen positief te inspireren daarin. Dat is het, denk ik, eigenlijk. Jij wilde nog wat zeggen? Ja, ik wou ook de motivatie vanuit jou horen. Of tenminste, wat kan je tegen jongeren of misschien wel volwassenen zeggen die iets willen bereiken, maar niet weten hoe of waar ze moeten beginnen. Ja. En of misschien nog niet willen beginnen. Wat is de motivatie? Net als bij jou, je wou nog niet op de voorgrond komen. Nee, ik wilde het wel, hè. Ik wilde het wel, altijd al. Oké. Ja. Maar ik wist niet hoe. Oké, ja. En het heeft bij mij misschien wat langer geduurd. Ja. Dat ik erachter kwam van, je moet durven kansen te grijpen. Al lijkt de kans zo klein, grijp het. En bijvoorbeeld in mijn geval heb ik ook echt mensen mailtjes durven sturen. Gewoon, stel je voor, ik noem wat, stel je voor jouw idool is Marco Borsato. Ja. Of jouw idool is Stevie Wonder. Ja. Of Stelling Clementine. Of Stelling Clementine. Dan, het doet jou geen pijn om gewoon te proberen om die persoon te bereiken. Ja. Want bijvoorbeeld die Tommy Sims, dat was een van mijn muzikale idolen als producer. Ik heb hem gewoon een bericht gestuurd en hij heeft gereageerd. Hij heeft gereageerd. Als mensen tegen me zeggen van, ja, hoe heb je voor elkaar gekregen? Gewoon een bericht gestuurd. En ik had zoiets van, de kans is groot dat hij niet reageert. Ja. Maar stel je voor dat hij wel reageert. En hij heeft gereageerd. En ik ben naar Amerika gegaan. Ik heb met die man gechilled. Weet je wel? Wat ik kan meegeven is gewoon, durf, dat is 1. Gewoon mensen aanspreken van, hey, mag even met je praten? Geef me eventjes een minuut van je tijd. Ja. Je krijgt er altijd meer, weet je wel. Geef me een minuut van je tijd en ik wil wat dingen gewoon weten. Ik ben zelf nu bijvoorbeeld bezig met een platform voor nieuw en jong talent eigenlijk als het ware.
En ik wil eigenlijk dat mensen de kans krijgen om met idolen even samen te zitten. Het gaat een soort van tv-platform worden. Een programma met muziek en ook met lifestyle, met een gedeelte cooking. En daarbij ook een gedeelte interviews en ook introductie voor jong talent. Dus dat jong talent zich gewoon kan aanmelden van joh. Ik noem een voorbeeld. Stel voor ze weten van hey, Frenna komt in de uitzending als gast. Hey, ik wil heel graag een interviewtje met Frenna, zeg maar, weet je? Nou, dan op een gegeven moment krijgen ze gewoon die kans. Ja. Dat ga ik doen. Waarom? Want die artiesten zijn heel vaak dichterbij dan je denkt. En ze staan ook echt open, want ze zijn allemaal ergens begonnen. Maar als je het nu niet probeert, dan weet je het niet. Dan weet je het niet. Ja. Dus mijn motto is gewoon proberen en ook doen. Proberen in het kader van mensen benaderen en doen in het kader van, ja, of het nou muziek is, wat het ook is en je wilt het doen, gewoon doen. Soms moet je ook risico's nemen. Ja. Of ga dus nog eens eventjes naar een buurtcentra waar ze dingen doen, weet je wel. Er zijn ook talentenshows, weet je wel, als je het maar doet. En gewoon fall 9 times, get up 10, zegt het zoiets. Ja toch? Gewoon blijven opstaan. That's it. Heel mooi. Is er iets dat je nog kwijt weet dat gaat komen? Je hebt net iets genoemd, platform. Ja, nou ja, er gaan sowieso een aantal dingen komen hoor. Ik heb binnenkort in november heb ik een heel groot optreden in Lantaarnvenster. De data die moet nog bevestigd worden. Dat is hier in Rotterdam toch? Ja, Rotterdam, ja. Lantaarnvenster. En dat wordt zeg maar, dat wordt eigenlijk een van de grote dat wordt een van de grote afsluiters van mijn subsidie die ik heb gekregen. Ja. En daarbij ga ik ook heel veel jongeren de kans geven om tijdens mijn show op te treden. Een van de plannen waar ik al 10 jaar mee bezig ben, is een eigen opleiding. Maar dan zeg maar gericht op de muziek uit de diaspora. Ja. Ja, dus gewoon echt, laat ik maar eventjes black music noemen. Het is toegankelijk voor iedereen, maar het is er wel, want het is er nu niet. Weet je wel? Je hebt natuurlijk verspreid heb je heel veel kleine dingetjes, maar niet vanuit, ook met de geschiedenis, ook met de diverse muziekstijlen, muziek uit Curaçao, Suriname, Kaapverdië, weet je wel. Dus al die dingetjes eigenlijk die ons cultuur naar voren brengen, kan je zeggen. Daar ben ik mee bezig ook. Dus, zulke dingen moeten eigenlijk in de krant. Ja, toch, ja, toch. Ja, toch. Maar weet je, ik heb zoiets van, want ik ben al lang mee bezig, maar het is nu pas aan het kristalliseren. Ja. Dus, en ik ben iemand, ik hou van dat ding echt te hebben. En dan pas. Ja, weet je. Ik ben nu wel best wel ver hoor, want vanuit die fonds heb ik ook heel veel weten te doen. En ik ben al een beetje mee begonnen, maar dan meer vanuit een kleinere, selectere groep, weet je wel. Want je moet ergens beginnen. Maar de doelstelling is uiteindelijk wel om gewoon echt die opleiding te hebben. Hoe kunnen die mensen allemaal vinden? Ja, mensen kunnen mij vinden sowieso op Facebook, Instagram, gewoon Stanley Clementina. En ze kunnen me ook mailen. Dat is Steez Music. Dat schrijf je met de S van Simon, T van Theodor, E van Eduard, E van Eduard, Z van Zacharias. Dan music in het Engels eraan vast. Kijk in de beschrijving. En dan ze kunnen me vragen stellen en waar ik kan helpen, zal ik het ook zeker doen. Ja. Dat is goed. Duidelijk denk ik. Ja, zeker. Mooie motivatie ook trouwens. Gewoon blijven proberen. Zeker. Nooit op. Giving up is not an option. Val 9 keer, het staat 10 keer op. Yes. Ik vind jezelf, je komt heel positief over in ieder geval. Thanks man. Je hebt goede plannen, dus blijf zo doorgaan. Ik geef het al aan, je kinderen zijn trots op jou. Je hebt ze nooit een klap moeten geven, dus... Nee. Je verdient gewoon respect. En weet je, het ding is, zeg ik eerlijk, alles in het leven heb ik al bereikt. Dat zijn mijn kinderen. Ja. Die zijn er al, dus de rest is allemaal mooi meegenomen, maar die heb ik al. Ja. En weet je wel, that's it. Ik ga nog een gunst van je vragen. Ik vind eigenlijk jammer dat we dit niet eerder hebben gevraagd aan
geen gebruik hebben gemaakt van haar stem, van Iselin. Ja. En ik wil jou vragen of je misschien een klein, ik weet niet, even je stem mogen horen. Iselin Kalister trouwens, wat hij opnoemt, is in de 6e aflevering te zien. Dus als je die nog niet hebt gezien, kan je die ook alvast gaan checken. Ja, dope. Iselin, heb ik ook een mooie track mee samen gedaan. Gek. Ja, wat? Oké, nee, cool. Misschien iets motivation woord of zo. Oké, Ik wil gewoon je stem horen. dat is cool. Ik kan een klein stukje van een eigen Engelstalig nummer doen. Go easy as you move. Move slowly as you walk. There's no need to run, no need to fight. The battle is inside your mind. Just take control. No matter what they say, just say your prayers and let the force just lead your way to victory. Go easy. Keep on climbing to the top. Go easy. Put your writings on the wall. Your writings on the wall. Yeah. Mensen, Stanley Clementina, ik ben Dio. Sontje. Samen zijn we gebroeders Wolf. We zien je in de volgende aflevering. Tot kijk. Later. Peace.